de krant, dat is de krant. We hebben iedereen alvast allemaal gefeliciteerd op 1 nog. Dat wordt de eerste van het rieke. Beste Ron, vandaag viert Stichting 11-jarig jubileum. Nee, bij de Vlaarsen, maar bij de Kronkelaar. 2012 wordt het. Wie kon Prins wordt en wie sticht besloten om bij de Kronkelaar te gaan. 2016. Maar 4 jaar erbij en toen was ik president van die club. Leef nu, dan vragen we ons af wie heeft dat zoiets gebracht. Het kan 2 dingen betekenen en dan mag je zelf invullen voor jezelf. A, antwoord A, simpelweg, we gaan een andere dit wil doen. Dat is een optie. Maar B, en er staan 4 dingen gewoon achter. Ronnie heeft de kwaliteiten van een echte voorganger. En daar is de raad van de Kronkelaar volgens mij best trots op. Nou, wie kennen voor Ron het beste kenmerken? Het is een man met een enorm plichtsbesef. Dan even, het Ron is ook een man van zijn woord. Hij deed wat hij zei. Hij stikt geen de hengen uit de moe en is niet bang om ze vies te maken. De vegen zit wel al in een keer bij hem achterom geweest in de bandcave, of niet? Dat is zelf geboekt. En dan even hebben we veel vorige week kunnen metmaken. Wie hij de kartruck samen met Erik en met Mark in de revuecommissie. We hebben, ja, daar was geweldig wat we gezien hebben en ze hebben ons ongelooflijk goed geholpen. Wat een teamwork. Nogmaals dankbaar. Al met al, mogen we veel wel concluderen dat Ronnie een keer gezien gast is bij de vereniging. Je merkt wel dat er ook een ouder begint te werden. En dat was met name de eerste circusman te zien, Rick, wie stichtprins was. Toen waren de rollen eigenlijk omgedraaid. Toch? Klopt hè? Ja. Toen moest Rick met bed gaan hevig brengen en in bed leggen. Ja. Misschien wisten, ja dat wisten de lui toch wel. Goed zo, goed zo. Nee, de Kronkelaar is gewoon ook nog zeer actief als bestuurder bij de Harmonie. Die hebben nog net een serenaat gebracht. Ook die kennen hem niet missen. Ze zitten in het zomerseizoen al ettelijke jaren. Het ganse zomer is een beetje gevuld met allemaal evenementen waar ze moeten tappen. Voor zich willig om tappen. Om de verenigingskast te spekken. En dan vroeg ze zich wel eens af, Ronnie, bij de Harmonie. Is hij dan zo muzikaal? Nee, ik luister er niks van. Want op het spelen van de enige valse noot heb ik hem nog nooit kunnen betrappen. Nou, tot slot kennen we dit als vriend natuurlijk ook al heel lang. Sinds dus 15 en de trekken we het samen op. Eerst was er Karen en niet veel later bracht ze Ronnie in ons leven erbij. 40 jaar lang hebben we veel geweldige shows die meteen gedeeld. Op 16 januari afgelopen jaar belde ze mij ineens met het vreselijke en niet te bevatten bericht dat Karen overleden wordt. Een vreselijke zwarte bladzijde. Een vreselijke zwarte bladzijde in een grijve broga. Maar ook in de afgelopen periode heeft zich alles gedaan voor de gezin om ze bij te staan en dat we nu eigenlijk te troosten, terwijl ze het zelf ook niet makkelijk hebben. Dames en heren, als je mij goed naar me geluisterd hebt, dan kun je concluderen dat Ronnie niet alleen de president van de Kronkelaar is, maar dat er weer een echte kapitein op een schip in een leven staat en we alle ballen fronten. Ron, we zijn trots erop dat we dich vandaag als vriend kennen en morgen komen feliciteren. Kosten nog moeite hebben we gespaard en voor dich een schoon geschikt cadeau te vingen. En dat is even vingen we zelf bijzonder goed in geslaagd. Mag ik een van de dames vragen om dit kantoor aan dit aan te bieden? Yvonne? Kronkelaar brengt goed. Ja jongens, bedankt voor de show. Weer naar Ron.
En dan ook hartstikke verdiend. Onze kapitein van het Johnny Shape wat we hebben, zoiets dat het zo zegt. Bedankt voor de ondersteuning, de muzikale ondersteuning. En ik hoop dat we nog jaren met elkaar mogen samenwerken. Ja, dankjewel. Het schoonste stuk van je leven, dat is de kool.